Wat vind je zo leuk aan dansen? Alles. Alles. En wat voor dansen doe je dan? Ballet? Nee. Nee, geen ballet. Die hebben anders wel een mooi roze jurkje aan. Ja, misschien dat luisteraar zien dat natuurlijk niet. Nee. Maar dat ziet er wel uit. Een balletjurkje eigenlijk. Ja. Ja. Wat voor dans vind je dan vooral? Moderne dans? Nee. Wat voor dansen dan? Breakdance. En Indira vindt dansen ook zo leuk, hè? Ja, ook breakdance. Ja. Ook breakdance? Ik zou bijna vragen van, nou, laten we even wat zien. Nee, gaan we niet doen, hoor. Nee, want we hebben straks een ander danstalent, hè? Voor het jeugdbale talent. We hebben straks Sanne, hè? Yeah. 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 Indira, jij vindt naast dansen vind je nog iets anders heel leuk, hè? Bij de vrolijkheid. Wat doen jullie graag? Alles. Ja, maar ook iets met kleurtjes in het gezicht en zo? Ja. Ja, hoe heet dat? Make-up. Vind je dat ook leuk? Nee, zo. Samantha? Ja. Niet zo enthousiast, maar... Nee, ja, nou, maar volgens mij vinden ze het wel leuk, hoor. Ja. Alle meisjes vinden dat wel leuk, make-uppen. Ik ook, hoor. Ja, dat zou je niet zeggen, hè? Dat zijn meisjes, toch? Hè? Nou, het is wel zo, hoor, volgens mij. Ja. Sommige jongens vinden make-up ook leuk. Zijn er hier ook jongens die make-up wel leuk vinden? Ja! Mr. Jan! Welkom, meester Jan! Rare meester Jan. Zeg, jullie gaan naar school, hè? Op de ACV. Hoe heet je school waar jij naartoe gaat, Samantha? Papilio. Wat een mooie naam, prachtige naam. Ja, en maar zit je al lang dan op Papilio? Ben je hier al lang? Ja. Hoeveel jaren, wat weet je het niet? Ik weet het niet. Misschien dat Wanda dat weet. Wanda weet het ook. Weet Wanda wel wat? Nee. Wanda heb jij nog niet zo heel veel aan, hè? Nou, weet je wat ook leuk is? Ik hoorde, begreep dat jullie je eigen taal, want jullie komen uit, dan moet ik het goed zeggen, uit Samantha komt uit Kosovo en Lira komt uit Servië. Ja. Ja. En jullie kennen je eigen taal nog, dat is dezelfde taal toch, of niet? Ja. Ja, dat is makkelijk, hè? Nee. Kunnen jullie mooi samen mooi kletsen en dan snappen wij er helemaal niks van. Yes. Want wie van jullie kan die taal wel verstaan, denk je? Van de medeletters. Wie kan die taal verstaan? Welke taal? Uit Kosovo en uit Servië. Ja, hoe heet dat? Weet ik niet. Joegoslavië of zo. Slavisch. Wie kan dat verstaan? Niemand. Niemand? We gaan een testje doen. We gaan een testje doen. Met dat. Heb je een briefje? Ja. Niet laten zien. Uh-oh. We hebben hier een paar woordjes voorbereid. En ik ga straks een woordje aanwijzen. En dan gaat eerst Indira een woordje zeggen. En dat is Samantha. En dan moeten jullie raden wat het is. Ik geef een paar aanwijzingen, ja? Oh. De eerste, Indira, wat is dat? Mallet? Ja, dat zal wel. Als jij het zegt, dan is het nog één keer. Hoe heet dat beest? Nee. Matska. Ze zou eerst wat anders zeggen, dus het moet wel het goede woord zijn, hè? Anders kunnen we het natuurlijk nooit zeggen. Ja, een matska. Nou, wat is een matska? Is dat een hond, een konijn, een ezel, een baviaan of een kat? Ja. Of een paard? Not. Wie zegt, wie, nou, noem eens wat, Leon zegt dus. Een hond? Nou, het is geen hond, hè? Nee, het is geen hond. Wie nog meer? Ik. Ja. Kat. Wie ben jij? Matthew. Matthew, die komt goed, hè? Ja, Matthew! Yeah. We doen nog één. Het tweede woordje, dat is één die misschien... dat is makkelijk. Wat is dat? Banana. Oeh. Een appel. Oh, dat is een uitdaging. Ik geef geen aanwijzing. Het is geen citroen, dat zeg ik erbij. Maar wat is het wel? Een appel. Huh? Nee. Dat is niet goed. Nou, meester Jan mag het dan proberen. Dit is de kans om je te reverseren, meester Jan. Nou, ik denk dat het toch wel een beetje krom is, een beetje geel. Ja, dat is een beetje banaan. Een beetje banaan. Nou, derde woord. Auto. Ja, wat is het al? Auto. Nee, je moet het in je eigen taal. Ik weet het ook. Jij weet het. Auto. Nou, dat is goed, hè. Ja, maar het is ook in mijn taal dus.
Het is in dezelfde taal. Nou, oh, zie je wel? Nou. Dus we kunnen het allemaal best verstaan hoor, wat hier gezegd wordt. Dat is helemaal geen probleem. Stomvers, nee. We niet aan elkaar met z'n allen. We doen nog even eentje. Weet je het niet? Sladolet. En wat voor beest? Nog één keer? Sladolet. Ja, sladolet. IJs! Ja! Zo, beetje kort. Wow. Aha, had beetje kort stiekem afgekeken. Ik ben heel wat jaren achter elkaar in Kroatië vakantie geweest. Kijk. Sladolet is IJs. Aha. Ah, goed zo, beetje kort. Ik mag niet meer meedoen met de laatste. We hebben nog twee. Dit is een. Drie. Oh. En wie is dat? Serpa. Slang? Nee. Verder van. Wat denk je? Sander, jij weet het vast. Ja, Sander. Begint met een P en het eindigt op A. Hey. Nou, wat zou het zijn? Mag niet zeggen. Oh, mag ik niet zeggen? Oh. Dan weet ik het. Ik weet ja, het. Zeg het eens. Pap? Goed zo, Leo! Al de laatste. Die, hè? Kappa. Kappa. Nou, dat is een makje. Dat ben Kees zelfs. Ik zie Kees al kijken. Oh, dat weet ik wel. Ja. Kees, die weet het. Bekend sport. Dat is een bekend sport, heb ik inderdaad. Maar dat is het niet. Wie weet wat een kappa is? Is dat een sjaal? Wie denkt een sjaal? Is dat een fiets? Een muts. Nou? Sjaal? Nee, geen sjaal. Een pet. Pet? Een muts. Bijna goed. Een muts. Ja. Nee, nou, ja. Ja. Nou, dan heb ik een hoed, toch? Ja, een muts rekenen we goed. Ja! Mooi, dank jullie wel, Indira en Samantha. Jullie hebben ons heel veel geleerd, toch? Hebben we veel geleerd van Indira en Samantha? Ja, zo is het, hè? We zijn nog klaar, hè? Jij mag weer. Klaar en...